one spot, now she found her a replacement. I swear now I can't take it, knowing somebody's got my baby. And now you ain't around, baby, I can't think. I should've put it down, should've got that ring. Cause I can still feel it in the air. See a pretty face, run my fingers through her hair. My love, my life, my shawty, my wife. She left me, I'm tight. Cause I knew that it just ain't right. I was thinking about her. Hallo iedereen, vandaag ben ik in Slima, een stadje heel dicht gelegen bij St. Julians. Ik verkies Slima omdat het hier veel mooier is en dat je hier ook goed kunt shoppen. Het grootste shoppingcentrum van Malta is namelijk hier gelegen. En het is amper een kwartiertje met de bus vanuit St. Julians. Het uitzicht is hier ook heel mooi en het is hier heel leuk om aan het strand te liggen en gewoon in de zee te zwemmen. Vandaag was ik hier met Charlene. En het is zoals gewoonlijk weer heel warm vandaag. Wat gisteren wel een ander probleem was. Want gisteren was ik van plan om meer van Malta te zien met de bus. Maar eenmaal als ik op de bus was, begon het te stormen, regenen, onweer. Het was verschrikkelijk. Dus ik heb eigenlijk de hele middag gewoon op de bus gezeten. En niet echt veel van Malta gezien. Vrijdagavond ben ik voor de laatste keer met Sabrina gaan eten. Want zij... vertrok al na 2 weken. Het was eigenlijk zeer jammer dat ik nu al afscheid moet nemen van mensen, maar iedere maandag nieuwe vrienden ontmoet en iedere vrijdag wellicht weer afscheid zal moeten nemen. Dus volgende week zullen er wellicht weer nieuwe mensen in mijn klas zitten. Dat is altijd leuk dat er iedere maandag nieuwe mensen toekomen. Zo leer je ook veel mensen kennen en ook veel verschillende nationaliteiten. Zo, dit was het alvast voor Slima en zie jullie later. I need another story. Something to get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear.